Van Marem de ministerraad heeft ontmoet. Daar gaat het om Eddy van Marem, de nieuwe staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties. Hij is afgelopen zondag begonnen aan een bezoek. Eerst in Maarten, toen Aruba, nu Curaçao. En hij bezocht gisteren onder meer de ministerraad, ook het parlement. Hij heeft ook de gouverneur ontmoet. En op die manier leert hij de mensen kennen. Het is een kennismakingsbezoek. Tijdens de ministerraad is er uitgebreid gesproken onder leiding van vicepremier Javier Silvania. Zoals bekend is voedselzekerheid een belangrijk onderwerp voor de staatssecretaris. En Silvania heeft hem daarover geïnformeerd. Volgens hem levert Curaçao, is hij bezig met de verbetering van de agrarische sector op het eiland. En is er ook veel aandacht juist voor die voedselzekerheid. Van Marem heeft verschillende bezoeken gisteren afgelegd. Ook vandaag bezoekt hij verschillende projecten, ontmoet hij veel mensen. Hij ging onder meer naar Hoffi Cascora, een ecoboerderij gerund door jonge lokale ondernemers. Maar hij bezoekt bijvoorbeeld ook een supermarkt. In de volgende uitzending van Extra Journaal zullen we meer aandacht besteden aan de persconferentie die Eddy van Marem vandaag gaat geven.